Na dit fragment uit de film Hot Stuff, het regiedebuut van de acteur Dom DeLuise, vraag ik nu uw aandacht voor de film Kort Amerikaans. Eerst was er het boek van Jan Wolkers en nu is er de film van Guido Pieters. De hoofdpersoon in Kort Amerikaans is Erik van Poelgeest, een contactarme, gefrustreerde jongen die nog steeds achtervolgd wordt door de bijbelteksten van zijn vader en de angst voor de zonde. Worden hier nog postzegels verkocht? Halt! Stehen bleiben! Open voor maar. Die Leute zijn Kino. Sieh mal nach. Hey, kommt da hin! Ist er dort? Ich hab ihn hier. Los, helf mal. Lauf mit dir. Hier, Pagan. Mach vorwärts, Mann. Los, los! Ik vind het een heel erg mooi script. Ik vind het ook een heel erg mooie rol. Ik ben er heel erg blij mee. Je bent een wat vage jongen, je geen verzetsman. En je bent ook niet een onverschillig, je staat overal tussenin een beetje. Ja, niet tussenin. Het is een jongen die een hele zware, moeilijke opvoeding heeft gehad. Vreselijk met de Bijbel en met het geloof en heel strak is gehouden. En op een bepaald moment dan, door de oorlog eigenlijk en doordat hij wil onderduiken voor de arbeidseinsatz, gaat hij weg, gaat hij op een kamertje wonen, een zolderkamertje in Leiden. En dat is voor hem de mogelijkheid om tegen alles in te gaan. En nou ja, iemand die in 1944 met een bontjasje zo en dit haar rondliep, dat is natuurlijk voor die tijd al ongelooflijk excentriek. Ik bedoel, bij wijze van spreken in 1979 word je nog nagekeken. Bijna. Ik moest mijn haar altijd heel kort dragen. Kort Amerikaans model. Ik word nu wel eens drijfnat van het zweet wakker. En voel die ijskoud ondeus op mijn slaap. Waarom lieten je ouders dat haar van je dan niet een beetje langer groeien? Om een paar dubbeltjes uit te sparen. Mijn vader zei altijd, je vraagt maar aan de kapper of hij het korter wil knippen dan de vorige keer. Anders stuur ik je terug. Kort Amerikaans zeg je maar, dan weet hij wel wat ik bedoel. Er gaat wel godverdomme alles vanaf. Tinge, jij speelt de rol van het Joodse meisje Ellie, de onderduikster. Ja, inderdaad, ja. Dat is een meisje dat als de film begint al 3 jaar ondergedoken zit. Dus al veel in de stilte zit. En Dirk, dus in dit geval, het is Erik, die werkt op hetzelfde lampenkappenatelier wat beneden in datzelfde huis aanwezig is. Ze werken allebei bij Dailleur. Dat is Guus Oster, hè? Dat is Guus Oster, ja. Nou ja, ze is erg blij natuurlijk dat er op een gegeven moment eindelijk eens een ander persoon te zien valt dan die oude heer Dailleur. Waar ze bij ondergedoken Ja, zit. ja, en die ook een beetje gebruik van haar maakt. En het is dus een welkome afwisseling. En ze wordt ook wel verliefd op die jongen. Nu zie ik wat je doet. Nou begrijp ik waarom je me niet nodig hebt. Ik had het kunnen weten na die verhalen van gisteravond. Je bent gewoon te laf. Je bent een lafaard. Je bent bang voor het leven. Je bent bang voor mij. Omdat ik leef. Omdat ik een echte vrouw ben. Daarom kruip je maar op zo'n stuk kalk. Dan hoef je niks te bewijzen. Ze is nog te dik ook. Weet je wat jij bent? Jij bent gek. Die vlek op je kop is niet zo erg. Maar je hebt een vlek hier. In je kop. Daar ben je rot. Dat had je moeten zeggen. Dat mag je niet zeggen. Hoe is die eerste film ervaring?
goed. Althans, wat mijn werk betreft is het gewoon goed gegaan. Het was een heel prettige sfeer en er werd volgens mij goed gewerkt. Wat heb je daarvoor gedaan? School, ateneum ben ik aan bezig. Ik zit nu midden in mijn eindexamen. Hoe kom jij zo plotseling dat je uitgekozen wordt voor een grote rol in deze film? Ja, hoe ik uitgekozen werd, weet ik niet. Ik weet alleen dat ik erop geschreven heb. Op een advertentie voor een meisje, maar uitgekozen. Ja, het is een kwestie van een grote dosis geluk, denk ik. En hoe is het nou werken met hem? En talent. Dat is niet aan mij om over te oordelen. Hoe is het nou werken met zo'n routinier als Dirk de Lint? Ja, ik weet het niet. Ik ken niet anders eigenlijk. Je kent niet anders. En je speelt zomaar een seksscène met hem. Was dat dan niet moeilijk? Nou, het was een logisch gevolg van wat je daarvoor allemaal al had gedaan. En ja, als seksscène zag ik het eigenlijk niet zodanig. Wat heb ik met me laten uithalen? Je doet net of je er spijt van hebt. Dat heb ik ook. Je vond me wat lekker. Ik vond het helemaal niet fijn. Jij hebt me gedwongen. Je bent gemeen. Ik heb je helemaal niet gedwongen. Ja, in het begin misschien even, maar toen ik dat deed, hield ik je maar met 1 vinger vast. Je had zo weg kunnen lopen, maar dat deed je niet. Je zoekt maar iemand anders om zulke dingen weer uit te halen. Mij zie je nooit meer. Je hebt me wat aangedaan. Ik weet niet wat ik tegen moet zeggen. Ik weet het niet. Zeg maar tegen die paap van je dat ik al aardig op weg ben om me te bekeren. Zeg maar dat je aanstaande verloofde op zijn knieën heeft gelegen en het kruis heeft gekust. Ik weet wel wat jou markeert. Ik weet het heus wel. Ze hebben vaak genoeg voor je gewaarschuwd. Je liegt. Ik weet dat je liegt. Niemand heeft je voor mij gewaarschuwd. Je moeder niet, de pastoor ook niet. Het is hierom. Hierom. Mij maak je niks wijs. Je wilt zo'n gladde jongen met van die keurige kamde haren. Donder maar op naar je vrome Jezus. Ze hebben het me precies verteld. Die academie van jou, dat is een NSB-skliek. Daar hoor je thuis bij al die fascisten en sadisten. Nou, die paus van jullie kan het alles goed vinden met die fascisten. Als regisseur was het gemakkelijk met deze meisjes te werken, omdat ze niet belast zijn met routine van film, televisie of toneel? Nou, het is veel moeilijker dan met routiniers werken. Ja, dus, je moet veel geduld en liefde hebben, maar dan kom je naar het eind met ze. Aan de andere kant is het er ook veel spontaner, hè? Ja, dat ook. En het is ook natuurlijk ontzettend leuk om nou eens een keer een paar nieuwe gezichten op het Nederlandse filmdoek te zien. Is die hond van je gestorven aan een ziekte of van ouderdom? Zie je die haken daar? Daar hing vroeger een schommel aan. Na mijn kindertijd is die blijven hangen, omdat mijn hondje er altijd op zat. Ik wiegde hem dan heen en weer, sprak tegen hem. Hij kon me verstaan, hij luisterde naar me, hij wist wat ik bedoelde. Ik wou iemand hebben om mee te spreken. Ik wou ook dat hij tegen mij sprak. En op een dag, toen maakte hij geluid. Geen blaffen of janken meer. Hij zei iets tegen me. Hij sprak tot me. Toen wou ik dat hij doorging. En hij moest doorgaan. En hij ging niet door. Hij zei niets meer. Toen greep ik hem vast. Ik schudde hem. Ik schudde hem.